3 keer had Anneke Hagen van Donkerbroek het bezocht voordat ze tevreden wie. Ze is een van de alve kunstenaars uit de Stellingwerf die het maaidien had. Ze schilderde net alleen nog de nieuwe koning, Willem-Alexander, maar ik koningin Maxima de naast. Wat ik ook al tegen hun zei, van ja, je mag niet naar de koning toe om hem zelf te schetsen. Dus dan moet je het hebben van fotootjes van internet. En dan heb je de keuze tussen of juichend op de tribune of ja, handjes schuddend. En toen dacht ik, nou, bij die kroning, dan is hij vrij plechtig. En nou, dat vond ik wel leuk. Maxima is ook niet hard aan het lachen. Maar gewoon heel erg dus is er daar de steun van Willem-Alexander. Dat vond ik een mooi moment. Dus dat heb ik gekozen. Eens had Anneke net zo volle uit Koningshoes. Maar de wedstrijd van de gemeente, dat spruts haar toch wel om. Ik vind het gewoon leuk omdat ik ook altijd wel met portretten bezig ben. Ik vond het gewoon leuk om, dat ga ik doen, ja. In een oud bedrijfsgebouw in Jesterwoude is een tijdelijke expositieruimte dat alle alve portretten van de koning van Utah een maand lang te zien binnen. In eerste instantie lieke de belangstelling trouwens nog groter. Nou, er hebben zich wat meer mensen opgegeven, maar het is natuurlijk best een worsteling om een mooi portret te maken van de koning. 11 schilderijen gaan wij nu aan het publiek tonen. 11 mensen hebben een schilderij ingeleverd. Er is een publieksprijs, maar de haatprijs is dus het officiële plak in de Rietseel van Stellingwerf. En daar gaat een jury over. Die krijgt het nog dreig, want de alve inziende portretten binnen heel verschillend. Je ziet ook mensen die al jaren bezig zijn in het vak. Maar dat is juist zo leuk, die verscheidenheid aan deelnemers. Op 21 februari dan wordt de winnaar bekendmaken.